bijzondere avond. Vanavond is ook het openingsmoment op toneel. We zijn een beetje de rollen aan het verdelen wat we gaan doen. En wat is jouw taak? Ik heb gezegd, ik wil wel stembriefjes doen. Ik ga niet scannen, ik heb hekel aan scannen. Waarom? Omdat ze het heel vaak niet doen. Oh. En je hebt heel vaak dat ze het op de telefoon hebben. Dat heb ik overal bij de andere festivals ook. Dan staat er een hele lange meute, een hele lange rij. Dan zijn ze jou, toen moest het nog zoeken. Dat kost alleen maar tijd. Mensen gaan zich ergeren. Ik ga liever niet scannen. En mij maar een paar briefjes. Kijk. En ik zeg er altijd bij van, mensen weten niet wat ze ermee moeten. Ik zeg altijd van, dit is een stemkaartje. U doet er een scheurtje in wat u vindt dat het moet zijn. En we nemen ze na afloop weer in. Kitty. Dat is een vrijwilliger XL. Ja? Ja, zie vrijwilligt altijd en overal, denk ik. Als er ergens werken wordt met vrijwilligers, is Kitty van de partij, denk ik. De Ballonfeest, het is een Ballonfeest. En ik heb de Bres, Opera Spaanca Export de Noord. Oeran, die Elias-concerten. Ik speel geen Zwarte Piet meer. Dat heb ik ook 35 jaar gedaan. Oranje Woud Festival, muziekfestival. Nou, dat is ook zo prachtig. Ja, dat doe ik ook al jaren. Wat vind je er zo leuk aan dan? Al die blije mensen. Ik ben een mensenmens. Je moet mij niet thuis neerzetten, want dat gaat niet goed. Kom op, ladies, aan de bak. Wij gaan aan deze kant, toch? Ja. Jullie gaan aan die kant? Scannen, hè? Ja. Mooi. Ga ik? Oh nee, er stonden 2 anderen achter jullie, hè? 2 jonge meisjes, hè? Ja. Ja. Ik ken haar eigenlijk al van oude Spaankas. Dat ik zoontje 18 weer, dat ik hier begon als vrijwilliger. Ja, ja eigenlijk een soort mem is het, ik wel. Wat is het voor persoon? Teensburg, nuchter, oprecht. Ze liet het merken, wat ze ergens van vindt en dat is goed. Want vrijwilligers, ik ben eigenlijk de experts van hoe het hier op een Free Giet op festival. Dus feedback hebben we altijd nodig en Kitty schuurt net om die te jaan. Dus dat is heel fijn, ja. Heb je genoeg? Weet je? Lijkt me van wel, Moet hoor. horen. En dan geef je het kaartje en dan zeg je er tevens bij van dit is om te stemmen. Mag u een scheurtje in doen? Ja. Hoe gaat dat met zulke jonge famkes? Ik denk altijd goed. Ja, natuurlijk. Ze zijn enthousiast. Iedereen die hier helpt is enthousiast, anders kom je hier niet. Nee toch? Jullie vinden het ook leuk? Ken je hem Kitty wel? Ja, ik ken haar van de Bres. Daar komt ik wel eens. Ja, en ik werk hier ook als vrijwilliger. En Kitty ik. Oh, Dus, oké. ja. Vreeg ze nou ook nog wat tips van Kitty? Ja, en ze komt zelf ook wel advies en hulp aanbieden. Dus Jawel, dat, hè? ja. Ja. Goedenavond, dames en heren. De deuren van de Egelzaal zijn geopend. Over 25 minuten begint de officiële opening. Veel plezier. Hallo. Stembriefje mee, scheurtje erin en straks neem hem weer in. Scheurtje erin. Komt het helemaal goed. Hallo, stembriefje. Hoi, daar ben je alweer. Hey. Hoi. Hoi. Stembriefje mee. Straks een scheurtje erin en dan nemen we hem weer in. Zie je nou wel wat ik bedoel? Oh, het ziet u er mooi uit. Alleen vanavond hoor. Echt waar? Ja. Nou, het is een plaatje. Hou je het even? Jazeker. Scheurtje erin straks en neem hem weer in. Hij nog wel tijd voor leuke gesprekjes? Jawel, ze was af en toe een mooie man, toch? Mooi zo. Ja. Helemaal mooi. Dat hoor je wel even in de gaten. Ja, ik lach me slaap. Vind ik zo mooi, hè? Ik maak altijd complimentjes, dat vind ik zo leuk. Helemaal opgedoft. Graag terug met het scheurtje, hè? Ook even een stembriefje mee. Kom zo weer terug hoor. Ja, ik hoop het. Dames en heren, de officiële opening gaat nu beginnen. Kijk, Ben je nou kleren? we hebben eventjes pauze. Als ze er weer uitkomen, dan moeten alle stembriefjes terug met een scheurtje. En die moeten allemaal geteld. Kijk, dus je bent nog lang gekleerd. Nee. Dames, hebben jullie allemaal een briefje? Nou, heel veel plezier. Dankjewel. Nou, gaan we de deur maar dicht doen.